Als een kind op school besmet is, dan neemt de medewerker van publieke gezondheid contact op met het kind of met de ouder. En dan brengen wij in kaart wie de huisgenoten zijn en wie de nauwe contacten zijn. Het kan natuurlijk zijn dat er ook nauwe contacten zijn in de klas. Enkele leerlingen of misschien zelfs wel de hele klas. We vragen daarom aan alle ouders ook toestemming om de naam te noemen op school, zodat we ook op school in kaart kunnen brengen wat er aan de hand is en een goed advies kunnen geven aan de docenten. De Delta-variant verloopt niet ernstiger bij kinderen. Wel weten we dat er meer besmettingen zijn onder kinderen. Dit komt omdat bijvoorbeeld bij de jongeren is ongeveer 1/3 nu gevaccineerd. Dat is veel lager dan bij de volwassenen, waardoor er meer verspreiding kan optreden. En ook weten we dat de Delta-variant besmettelijker is dan andere varianten. De klasgenoten gaan in quarantaine in ieder geval voor 10 dagen als ze niet gevaccineerd zijn. Maar ze kunnen dit verkorten tot 5 dagen als ze zich komen testen op de 5e dag. Voor kinderen die volledig gevaccineerd zijn, geldt dat ze niet in quarantaine hoeven te gaan, maar ze komen zich wel voor de zekerheid testen op de 5e dag. Kinderen en ouders kunnen natuurlijk ook van alles zelf doen, want alleen samen krijgen we corona onder controle. Zo kunnen ze zich bijvoorbeeld houden aan de adviezen die publieke gezondheid geeft of die de school geeft. Ze kunnen binnen blijven bij klachten en zich laten testen. En natuurlijk is het zo dat alle kinderen vanaf 12 jaar zich kunnen laten vaccineren. Dus dit is ook een oproep om dat te doen. Als er een besmetting is in een klas, bijvoorbeeld in 1A, dan is het niet nodig dat ouders uit bijvoorbeeld een andere klas, bijvoorbeeld 1B of groep 2, hun kinderen preventief of uit voorzorg thuis houden. Op het moment dat kinderen thuis moeten blijven in quarantaine, dan volgt daarover een bericht vanuit publieke gezondheid of vanuit de school. Als een kind in quarantaine moet, bijvoorbeeld omdat een klasgenootje besmet is met het coronavirus, dan is het niet nodig dat de ouders ook in quarantaine gaan. Maar natuurlijk is het wel zo dat kinderen meer begeleiding nodig hebben. Dus in sommige gevallen kan het nodig zijn dat de ouders of een van de ouders ook thuis blijft. Wij krijgen wel eens vragen of we dan een brief kunnen maken voor bijvoorbeeld de werkgever. Helaas kunnen we dat niet. Dus we adviseren ouders in deze situatie om hierover in gesprek te gaan met hun werkgever.